Ik laat je een paar voorbeelden zien van hoe het fout kan gaan. Deze werknemer slijpt zonder beschermkap. De kans om gegrepen te worden door zo'n schijf is wel erg groot. Hier vervangt iemand een zaagblad terwijl er nog stroom op de machine staat. Dit is dus erg gevaarlijk. En op deze steiger is valgevaar aanwezig, omdat een steigerplank er niet goed op ligt. Hier zie je iemand zonder veiligheidsschoenen op de bouwplaats. Deze man draagt wel een veiligheidsgordel, maar is niet aangelijnd. Een schijnveiligheid dus. Maar hoe moet het nu wel?